Reizigers voor Kapelcentraal. Reizigers voor Kapelcentraal. Uitstappen alstublieft. Misschien kom ik ooit nog wel eens terug naar Kapel. Terug naar Kapel. Doe het niet. Misschien kom ik ooit nog wel eens terug naar Kapel. Naar de plek waar ik geboren ben. Blijf het nou maar wel. En als ik daar dan weer mijn eigen stekje heb gevonden, dan loop ik iedere dag wel keer een rondje door het dorp. Wie klagen nog te ooien, wie piepen nog te jongen, zal ik mij eens een loepenjakke halen. Ik zou neven de kerk eens kijken of het open is, gesloten voor tegen de vandalen, palen. Een rondje door het park dan mer, of wat er nog van over is, en dan het grote klapstuk, de finale. Ik sta met mijn rug tegen de oude pastorie en ik verkiet niet aan verstand op de nieuwe secretarie. Misschien kom ik ooit nog wel eens terug naar Kapel. Terug naar Kapel. Doe het niet. Misschien kom ik ooit nog wel eens terug naar Kapel. Naar de plek waar ik geboren ben. Blijf het nou maar welkom in Panningen. Kapel voor de mensen uit de buurt. De pareltocht van Peel en Maas, Makkerstak, de Wildgeraas. Ik zit er al een tijdje aan te denken. Ik ben dan bijna 80, vind bijna alles prachtig. Ik leef lang niet meer zo jachtig als op dit moment. Twijfel, wat te doen, maar dan zijn ego's wereldwonger blinken. Dit is echt geen dementie, dit is pure euforie. Ik verkiet mijn gans verstand op de nieuwe secretarie. Wat een ding, wat heb je heen toch neergezet? Blink, wat een ding, cent is zat, man, wat een ding. Het lijkt wel Amerika. Ik dacht eerst wat een schoon aquarium, of een huis en zee. Midden in Kapel of nog een eigen crematorium. Indrukwekkend is het wel. En dus, misschien kom ik ooit nog wel eens terug naar Kapel. Terug naar Kapel. Doe het niet. Misschien kom ik ooit nog wel eens terug naar Kapel. Naar de plek waar ik geboren ben. Geloof het nou maar wel. Misschien kom ik ooit nog wel eens terug naar Kapel. Terug naar Kapel. Men weet het niet. Misschien kom ik ooit nog wel eens terug naar Kapel. Naar de plek waar ik geboren ben. Blijf het nou maar wel. Daar waar ik geboren ben. Blijf het nou maar wel. Blijf het nou maar wel. Godverdomme misselijke pensflikker, stond ik hier nog even kijken, is dat elk jaar hetzelfde gezever. Waarom moet ik niet zo lang duren? Ik ben met Pielemond gewoon met. En nou, Thunderkapel. Wem weg nou den heerser, de jaar van ons kuzerie. Dat wordt hij zo bekend, dus luister maar een kie. Wem wordt hij den heerser, de nieuwe prins van Kapel. Dat is een goeie woord, dus starten we maar snel. Alsjeblieft. Allemaal leuk en aardig gaat zingen, maar we zitten hier al 11 minuten op de trein te wachten. Weet ze zeker dat hij riet, de trein naar Amsterdam? Daar hebben ze in oktober bij Doc 6 nog over gezongen. Bij de Kapelse Revue. Kapel Centraal. Dat heb ik goed gehoord. Waar is die revue? Heel leuk, maar ik ben naar de pauze gegaan. Want? Ja, die duurde zo lang. En ik moest die bus nog halen. We gaan toch voor de zekerheid eens vragen. Dat doen we. Dag dames. Hoi. Hallo. Zeg mevrouw, hij komt toch in de trein? Ja, zeker komt hij in de trein. Tenminste, als man
Die zag van wel. En die heeft wel een half jaar rondgelopen. Dan wachten wij nog even. Maar wat wilt je eigenlijk gaan doen als ik vragen mag? Nee, je prins van de Kuuskapel zoeken. Met de trein? Ja, dan kunnen wij een keer Boetekapel zoeken. Ja. En dan onder het motto, kapel was te klein, dus we zoeken de prins maar met de trein. Bijvoorbeeld. Maar hé, ze kunnen toch ook wel een prins in kapel vingen, hè? Ja, maar bij de Kuus denken ze groot. De Jokers uit Venlo had je ook een keer lekker uiting. Die woonde toen in Amsterdam. Maar eenmaal boetekapel, dan zou ze toch ook een Matje Schieven of Twan Jansen kunnen pakken. Dat zijn echte kapelsen, maar ja, die wonen nou wel in Durp. Durp. Zeg, wie laat vertrekt de trein naar Amsterdam? Maar weet je dan zeker dat er dichterbij niemand te vingen is? Jawel, ik ga er een op het oog. Die woonde in Beringen, maar die werd weer veel ernaast weggekaapt. Oh ja? Wie hem dan? Erik Manders. En dan hebben wij ook nog een prins voor het leven gehad. Prins voor het leven? Niet heel zeggen. Anders beginnen die oude prinsen van Kapel nog te zingen. Maar het leuke is, wij hebben nou met Erik 2 grote prinsen in de optocht. Nou ja, weet je wat? In elk geval, dames, ik wens u heel veel succes met zoeken. Hele fijne reis. Dankjewel. Hey. Lekker is dat. Zeker lekker. Nee, ik bedoel, lekker is dat we ze wie moeten zoeken. Wie onze pap nog fors was, zocht de Kuus altijd de prins in Kapel. Zou die daar trouwens moeite met hebben, dat er nou misschien einde van boete af wordt gehaald? Nou, die is niet vlaaiend enthousiast. En ik bedenk me net, is het niet de link met de trein? Wieso link? Nou, een prins mag niet te dik onder de trein komen. Nee, ooit hebben ze er een gehad, die leek uit een vliegtuig te zien gevallen. Die heeft nou een bijnaam. Bijnaam? Ja, Air France. Ja. Zeg, dames, waar zit jij op te wachten? Wij wachten op een trein, want wij gaan op zoek naar een nieuwe prins voor de Kuus uit Kapel. Bij de hoef je Kapel toch niet verhoed? Op de Prins Bernhardstraat zit zeker een goede kandidaat. Daar hebben we volgens mij in een Gries verleden al een prins van gehad. Een schoene gek. Dat klopt. En een vastelovensgek. Jos Stevens. Die is die is al geleeg. Die is later vorst van de Kuus geworden. Nou is zijn zoon Bart vorst van de Kuus. Is dat zeutje daar toen al gepland? Nou, gepland. Volgens Is Jos het was het sigaar? toen geen gadende grond. Verdamme. Maar op de Prins Klausstraat, daar woont zeker een goede kandidaat. Ik ken er nog een. Wie dan? Ja, niet Johan Kupers. Maar Jos Hoebe. Nee, dat is niet goed wat ik nou zeg. Jawel. Jawel, Jos Hoebe. Dat zou je een hele goede kandidaat zien. Jos? Nee, die is nou nog zo gek van voetbal. Die mag voor de Rood van 11 nog een opstelling. En wat zou zijn spreuk dan moeten zijn? Hij is prins Jos den Ooyen, die over voetbal zijn monk niet kan houden. Ja, Klausstraat. Ik denk de Prins Mauritsstraat. Dan moet er daar toch wel een jongen of een man wonen die prins kan weer van de Kuzenkapel. Ja, daar woont een oud-prins, Pieter Chatroux. Ja, dat ken ik ook. Die kan heel goed dansen. Dat zien ze dan ook bij de oud-prinsen van de Kuus van Kapel. Klopt. Maar eigenlijk, ja, passen die beter bij de vastelovensvereniging van Stijl. Klopt. Wieso dat? Hij is zo'n goede kop. Weet je wie daar volgens Lucifer? Ja. Maar goed, weet ze, dan weet ik het ook niet meer. Nee. Dames, veel succes met zoeken. Wij gaan verder. Dank je.
keertje. Dag dames, mooi keertje. Alsjeblieft. Dank u. Alsjeblieft. Mocht de dames vragen... Hij duidt wel. Mocht de dames vragen wat je gaat doen? Een dagje reizen? Nee, we gaan op zoek naar een nieuwe heerser voor de kuus uit Kapel. En een prins of prinses. Een prinses? Een prinses toch dit? Ja, maar waarom moet dat eigenlijk een man zien? We kennen toch ook op zoek naar een vrouw? Dan hebben wij wie meer keus. Een vrouw, een prinses bij de kuus uit Kapel? Ja, waarom niet? Dus hebben we steeds meer verenigingen. Tenminste, bij de kleinere. Er was ook ieder jaar een prins en een prinses. Ik had zo eigenlijk al 2 jaar op rij een prinses. En vorig jaar zelfs een vrouwelijk trio. Ik weet het niet. Of heest ik soms gaat tegen vrouwelijke trio's? Oh, ik zal zeggen, kozerger zal ik maar zeggen. Hè? Ik heb er niks tegen, maar of Kapel klaar is voor een prinses, ik weet het niet. Lever gewoon ik op zeker. Op zeker gewoon. Ja. En wat sticht dan hoe we kunnen zoeken? Nou, er zijn plekken en plaatsen in Nederland die prins in de naam hebben. Dingen de prins, misschien dat je het ook geluk hebt trouwens. Hè? Dingen de Prinsenmeer in Asten. Dat is van de Oostappengroep. Ja. Nou, wie de berg en Balder. Wou we net stoppen. Ja. Maar, oh, het is 7 uur. De conducteur der mot weg door. La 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 la. La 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 la. Reizigers voor Prinsenmeer Asten, reizigers voor Prinsenmeer Asten, uitstappen alstublieft. Oh, wacht. Verdomme nog. Maar Balder, daar moeten we toch een prins kunnen vingen. Wieso? Het stikt hij van de kastelen. Nou, meer groter dan kastelen. Beetje goed gestorven in dat vakantiepark. Dat heeft me trouwens een beetje denken aan dat zwembad in het Meerdal. Ja, maar dat zwembad is nog aardig. Dat klopt. Hatseflats. Hé, mevrouwkes, wij zijn gesloten. Je moet maar ergens anders een chaletje gaan zoeken. Hé, die kolkje schijt toch uit. Jaag die mensen toch niet weg. Anders kun ik me dadelijk weer €90.000 betalen. Die mensen zoeken gewoon een leuke camping. Nicole? Dit best toch Nicole Kremers? Nee, ik ben Nicoleke Kremers. Maar dat is voor OnlyFans. Ja. Dat scheelt 3 letters, 20 wijntjes en 100 gram kook. En Nicoleke? Ja, jij bent ook een lekker mollige worstenbrood. Zeg, vrouwkes, jullie zoeken een camping? Ik weet nog wel een goede club. Dat kan de mooie filmpjes maken. Nee, wij zoeken geen club, maar wij zoeken een nieuwe prins voor de kuus uit Kapel. God, mon dieu. En een prins, zo'n in als in 2011, daar kan ik alleen maar van dromen. Hier op de camping hebben we alleen maar kampioen. Oh, schijn dat ik er ook volksbeeld van. Echt waar, volksbeeld word ik ervan. Man. Maar wacht even. Waarom is het tegen gesloten als ik vragen mag? Dat heeft te maken met de wet bebop. Wat bebop? Met mijn kale kop. Ik kan er je echt geen bebop meer van maken, Nicoleke. Nee, de wet bebop, dat is onderzoek tegen criminele activiteiten. En hier ligt het geld op straat. En daar vonden ze verdacht. En daarom moesten al zijn parken sluiten. Ah, verdacht. Maar wie zien ze dit dan? Catastrofe. Oh, dat is. Dat is wel heel erg verdacht, maar wie zien ze dicht dan op het spoor gekomen? Ja. Ik ga een spreuk met al die Polen hier in het park aan de wodka en aan het bier. Massa is kassa hier. Ja, en dat is niet zo handig om dat overal
allemaal rond te bazuinen. Dan denk ik sowieso niet dat we hier kunnen zoeken naar een prins. Nee, laten wij maar verder gaan. Hè? Nou, Nou, houdoe. hey, kom. Hé, wat maakt de jij me nou? Oh, daar word ik fokswil van, echt. Reizigers voor Prinsenbeek, reizigers voor Prinsenbeek, uitstappen alstublieft. Wat verdikke me nog. We wat te gaan. Wow. Mag ik hier gaan staan? Nou, gewoon gerust zitten. Nou, zitten. Dat probeer ik liever te mijden. Heel slim, want zitten is het niet roken. Dat is zo slecht voor de gezondheid. Nou, als ik moet gaan zitten, heb ik een zware pijp te roken. Ja, dat is nog dubbel slecht dus. Maar misschien is heel wel iemand voor de Kuzenkapel. Zeg, weet jij eigenlijk? Mijn vrienden noemen me Bolle Jos. Ah, meneer Jos Bolle. Hult gij van carnaval? Nou, ik ben opgegroeid in Prinsenbeek. Dat ligt bij Breda. Dus natuurlijk houd ik van carnaval. Dan zien we nou dicht op zoek. Op zoek? Op zoek? Jullie ook al? Zijn jullie van de politie of zo? Politie? Nee, we zoeken een prins voor de Kuzenkapel. Maar dan buiten de deur. Oh dan. Jullie hebben geluk me hier te treffen. Normaal verblijf ik in Sierra Leone. Oh, gezellig. Een soort vakantiehuisje. Oh, zo van. Maar, Prinsenbeek, dus jij hebt geen kapelse roots. Is wel jammer. Ja, ik ga er ook stiekem op gehoopt. Maar stel dat je toch prins zou worden. Wat zou uw spreuk dan kunnen zien? Ja, gewoon even voor de joeks. Een spreuk. Geen bier, maar lekker snuiven. Laat deze prins maar schuiven. Maar ik moet er weer vandoor. Houdoe. Ah, dat is beter van niet. Verdorie. Nou zien we Prinsenbeek voorbij omdat we met dat Jos Bolle aan het praten waren. Ja, maar het was een aardige kerel. Daar zou het geen kwaad in. En nou dan, wie gaan we weer? Ik zou zeggen naar Amsterdam. Amsterdam? Daar wil ik niet heen. Waarom niet? De kriet die wallen van onder mijn ogen, daar ben ik veel te jong voor. Ja, maar daar heet ze wel de Prinsengracht. Daar moeten we er toch aan kunnen vinden. Ik weet het niet. Reizigers voor Amsterdam Prinsengracht, reizigers voor Amsterdam Prinsengracht, uitstappen alstublieft. Ach, daar heeft ze weer die straatmuzikanten. Die hebben dezelfde trein gepakt. Ja. Dus luisteren wat die zingen. Låt oss naken bergen var ze op de Kersflingsland, ja met vaste låt en over naar noord. Maar de vraag voor alles altijd wel. Wim, werd ten eerste van Kapel. Dat vragen wij ons ook af. Weet jij het? Nee, in Amsterdam kriegen we dat allemaal niet met. Dat nee. Sinds hij van Rijnhoetenwinkel is, kriegen we via ook niks meer mee. Ja, dat is zo. Ja, helaas. Ja, sorry. Ja, dankjewel. Oh, daar heb ze hem weer. Kijk toch, Joep van het Hek. Die kent vast wel Kapelse mensen die in Amsterdam wonen. Hey, Joep van het Hek, mogen wij u eens wat vragen? Als het maar niet de tijd is. Want niemand weet hoe laat het is. Dat snap ik niet. Nee, ik ook niet. Ja, maar jullie zijn ook erg jong, hè. Toen dat een grote hit was, toen waren jullie nog niet geboren. Toen zaten jullie nog in de pijplijn, zoals ik dat op het podium zou zeggen. Maar meneer Van het Hek, wij zoeken mannen die
die uit Panningen komen, maar dan in Amsterdam wonen, dan kunnen die prins worden, prins carnaval. Ja, ik ken er wel een uit Panningen, de Tinus. Die heeft een heel gezellig café waar het goed toeven is. Maar ik denk dat hij geen tijd heeft. Want die staat meer achter de bar als voor de bar. Dat is wel jammer. We dachten dat u wel veel mensen zou kennen. Ook uit Panningen. Ja, maar prins, carnaval, dat is iets voor wappies. Flappie. Goeie reis verder. Dankjewel. Dank u. Nee, ja. Zullen we dan zo met hem? Ja. Koffie, thee, limonade, gaat snoepjes. Zeg het maar. Nou, wij vroegen ons af of we wel in de juiste trein zitten. Wieso is dat dan? Ik heb ook stroopwafels, gaat chips, chocola. Nee, de vraag is, waar gaan wij heen? Ja, de machinist huurde datgene prins ook voor een kapel, maar dan buiten kapel. Dat klopt, joh. Ja, dus volgens mij zat de koers naar Amerika, naar Princeton of zoiets. Amerika? Och, kijk, wat schoon, hè? Zeker. Oh, echt. En daarbij, de kinderen nog gewoon gelauw. Oh, dat is helemaal een balans. Maar de kinderen nog gewoon gelauw. Laat immers er nog niet je prins de vuurtje toveren. Ja, dat gaat nog niet. Dat is nog net te vroeg. Wieso dat? Nou ja, hij hocus pocus, Pilatus pas. Maar jij hoeft dus niks. Nee, dank u. Nee, dan ga ik weer. Koffie, thee, limonade, snoepjes. Koffie, thee. Reizigers voor Princeton, Amerika. Reizigers voor Princeton, Amerika. Uitstappen alstublieft. Dit is wel het wietse wat we kennen gaan. Amerika, het beloofde lang. Maar zullen wij onze prins vinden? Dat duurt nog gaat met de receptie als ze dat toes moeten ophalen. Maar die kroeg lijkt wel heel erg veel op die kroeg bij Ostoes. Dat zal wel toeval zien, toch? Oh, verrek. Dat is gek. Die kerel kennen we toch? Klopt. Meneer, kan we ook een glas bier aanbieden? Ach, bestel maar, bestel maar, bestel maar. Suze, dat is hem. Mogen we gaan vragen, ziet jij Jacques Poels van Rowenezen? Ja, dat had ik heel goed gezien. Maar wie zit jij terechtgekomen dan? Auto, vliegtuig, de trein, de boot. Nou, Jacques Poels in Amerika, wie chic is dat? Ja, ik kom uit Amerika. Ik woon in Amerika. In Princeton? Princeton? Nee, gewoon Oost Amerika, Nederland. Lijkt hij geen Princeton? Nee, hij ligt geen Princeton. Je stiert wel iedere jaar een Princeton. Dan komt de prins van Amerika uit. En mij heb je ook een buitenton. Hoppakee. Dat is wel service voor de zaak. Gewoon een glas water geven. Ja, dat is typisch voor monsieur. Ik drink overigens niet veel water. Dan moet te veel naar de wc. En plassen, dat duurt verrekkers veel pijn. Wieso dat dan? Ja, ik heb de piel in brand. Dat lijkt me inderdaad heel pijnlijk. Ja. Maar dames, wat brengen jullie hier? We zoeken een prins uit Kapel, die ergens anders woont. Net wie Lex Uiting. Wie de prins was in Venlo, woonde hij in Amsterdam. Nou, maar je moet niet zien wie de weg zoeken. Geloof mij maar. Ik ga er maar 2 woord. Eigen dorp. Maar ik moet er vandoor, want de kapel is nog te doen. Ik ga even kijken. Hoi hoor. Hoi. Hoi. Tja, zullen we dan maar de trein terug naar Kapel nemen?
laten we dat maar doen. Want in 20 minuten zien we van Amerika, Oost-Amerika, terug in Kapel. En dan gaan we door naar een nieuwe prins zoeken. Dat gaan wij doen. Wij zijn aangekomen op eindstation Kapel Centraal. Eindstation Kapel Centraal. Wilt zien doorluchtige uit 2026 van de Kuus uit Kapel. Uitstappen alstublieft. Jacques. Het was een kwestie van geduld, maar ik wens weer zo vervuld. Want ik een piel zeker wel, nee, hier zo vanke. Het was een kwestie van geduld, ik wens weer zo vervuld. Want ik een piel zeker wel, nee, hier zo vanke wel. Allerliefste Kuuskus en Kuus. De nieuwe heerser van de Kuus uit Kapel 2026, prins Robert I met adjudant Remco. We gaan onze nieuwe heerser heel gauw aankleden, zodat ook iedereen kan zien dat we een nieuwe te pakken hebben en dat hij ook voorop gaat in de vastelovend van 2026. Ik wil heel graag onze president vragen om het schone witte jasje te pakken en hem dat aan te doen.
Zo, het begint er al met meer op te lijken. Het schone witte jasje, dat heet er aan. Maar we zien er nog niet. Want we willen hem ook kunnen zien in de zaal. We willen ook die schoen veren, die in zijn schoene steekzon, die willen we door de zaal zien gewoon dadelijk. Ik wil de president vragen om hem die steek op te zetten. Beetje bij beetje komen we er. Na zijn steek komt zijn ambtsketting. Zijn ketting waar heel goed op staat. Prins Kuus uit Kapel. Bijna, maar nog niet gans. Want onze doorluchtige hoeigheid, de monster weegwijzen. En dat duidt met de scepter, dat duidt met de kuus. Dus het laatste stukje wil ik vragen aan de president om hem de kuus te overhandigen. Mijn allerliefste Kuusjes en Kuus. Hij staat terug. Nemens minder as. Onze de luchtige hoeigheid, prins Robert de Liefste. Maar wat we nou gaan doen, is de eerste taak van onze doorluchtige hoeigheid, is zijn eigen gekozen adjudant klaarmaken voor de strijd. De strijd die ze gaan leveren tijdens de vastelavond. En dat gaan ze samen doen en dat gaan ze met ons allemaal doen. Dus ik wil vragen aan de president om de steek aan onze nieuwe heerser te geven, zodat hij zijn eigen adjudant kan installeren. Mijn allerliefste Kuusjes en Kuus, hij stond terug. Nemens minder as onze de luchtige hoeigheid, prins Robert de Eerste, samen met adjudant Remco. En dan ga ik nou de eerste wiezewoord van zijn de luchtige hoeigheid. Hij gaat u allemaal als Kuusjes en Kuus toespreken en hij heeft het zeker opgeoefend en het gaat u nou vertellen. Mijn allerliefste Kuusjes en Kuus. We hebben niet heel veel voorbereid. Ik doe het in het Nederlands, sorry. Nou hebben we dit vast gehad, hoe we dat de rest van de weken niet meer te doen. Nee, het is serieus een eer om hier te mogen staan. Besef je nu. Ik heb net 25 keer de vraag van Kali gehad. Robert, heb je zenuwen? Nee, die had ik niet. Totdat ik nou hier op dat podium sta. Nou zijn ze er toch wel. 19 september, vrijdagavond. 2 minuten over 9:30, telefoontje. Leon Kalers. Ik zeg tegen hem, er is iets aan de hand. Kali belt nooit op een vrijdagavond, want anders hadden we daar in de kroeg gezeten. En anders konden we echt niks meer doen op een vrijdagavond om 9:30. Je zegt, Lijs, ik heb een vraag. Ik zeg, wat is de vraag? Ik wil iets weten over zachtfruit, zegt hij op vrijdagavond. Ik zeg, Kalers, dat is goed. Ik zeg, kom maar, ik maak de lampen aan. Kom maar af. Ja, zo geschieden, zo gedaan. Al een mooi voortraject gehad. Nu staan we hier. En de aankomende 5 weken, dat gaat wat brengen. En we hopen dat echt samen met jullie te mogen doen.
Wij hebben er zin in. We hopen dat jullie er allemaal zin in hebben. Een groot applaus ook voor iedereen die de show vandaag heeft voorbereid, die mee heeft gedaan. Dat is ook belangrijk. En voor de rest wil ik graag vragen om echt 5 weken met z'n allen een feestje te bouwen, te genieten en er samen voor te gaan. De spreuk, die hebben we ook nog eentje verzonnen. Ik dacht, dat wordt gevraagd om dat te doen, Bart. Nee, we hebben ook nog een spreuk bedacht, dat komt wel goed uit deze dagen. Dan beginnen we met de spreuk. Neem met z'n tweeën, Aug Nederlijn, deze vastelovend is voor iedereen. En zoals dat in een kapel gaat, de spreuk doen we 2 keer. Dus iedereen die hem al kan onthouden, die mag meedoen. Neem met z'n tweeën, Aug Nederlijn, deze vastelovend is voor iedereen. Dankjewel, Zine, doorluchtige nooigheid, prins Robert en Nisse, voor die eerste wiezewoord. En het kapels, dat komt wel goed, daar gaan we aan oefenen. Maar deze tweeën stonden deze vastelovend natuurlijk niet alleen. Ik zou heel graag de buitenmars willen voor de dames achter deze tweeën, Amanda en Linda. Want ook deze 2 dames hebben natuurlijk een hele tijd vol spanning gezeten. En ik wil de president vragen om beide dames ook even te installeren, zodat ook iedereen weet dat je nou bij de kuus uit die bel huurt. En natuurlijk huurt er namens de Kuzenkapel ook nog een lekkere fles wien bij. Dat je een keer rustig met z'n veren of met z'n tweeën of met ons allemaal op kunt drinken. Dan nou, de tweede taak van Zine de luchtige nooigheid is natuurlijk een leutje trekken van de tombola. Die was met rondzien gegaan vanmiddag. En er is natuurlijk een prijs met, ik heb gehuurd, verschillende cadeaubonnen van de lokale horeca in Kapel. En ik wil Zine de luchtige nooigheid, prins Robert I vragen om het winnende lot eruit te halen. $863. Heel goed, 863. De buitenmars voor nummer 863. Groen 863, sorry.
Mijn allerliefste kuusjes en kuus. Nou is het officiële gedeelte, dat zit erop. We hebben een geweldige onthulling gehad. Met een geweldige prins, met een geweldige adjudant en met geweldige dames. Deze onthulling is mede mogelijk gemaakt door Bakkerij Broekmans. En het is voor ons natuurlijk altijd heel prettig om ook sponsoren te bedanken. Want zonder sponsoren is het voor ons ook heel moeilijk om dit allemaal voor elkaar te krijgen. Over 2 weken, dan hebben we weer receptie. En dan ziet je er zeker allemaal weer. We hebben er nou voor gekozen om de prins dadelijk de zaal in te gaan. En meteen te laten knallen. En natuurlijk kind zijn handje geven. Maar we gaan geen spontane receptie doen. We gaan gas geven. Want er staan er een paar te popelen om door de zaal in te gaan. Namens de Kuzenkapel zeg ik maar zo. Lach, leef en geniet. Vastelovend samen. Goede Fiesta, goede volgas alles geven tijd. De wunsch voor het leven tijd. Gelukkig zijn we in bed, 4 dagen lang aan het bed. Goede Fiesta, goede iedereen de kindse tijd. Je gaat niks meer te wensen tijd. De goede voor plezier, de zedels voor zich weer. En verrekt is goed op wit, dat is een zoerman zien. Robert, zingen, zingen! Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Naast de dier is de belt en begin de koek vertelt dat die avond zimmer met de vaste loonsdag ook geldt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan duurt ze geweten uiteraard. Stuur ze vaste lovens aan zijn kaart. Goede fiesta, goede volgas alles geven tijd. De wunsch voor het leven tijd. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het bed. Goede fiesta, goede iedereen de kindse tijd. Ik ga niks meer te winsten tijd. De goede voor plezier, de zedels voor zich weer. SMS of de dos van vrijdagavond nu nog steeds niet is getest. Als de buurman het dik flikt, als ze op dat net vertrekt, die een voicemail in te spreken dat die hoes is afgefikt. Ja, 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 ja. Dan duurt ze gebeten uiteraard. Stuur zijn vaste lovens aan.